We gaan nou even hierover praten. Met Pieter Klaas, die ken ik van de Broken Brass Ensemble. Maar hij is ook heel actief bij dit versfestival. Pieter Klaas, en dat had ik weer alles te krijgen met die werk bij het Atrium, in Snits. Ja, precies. Lees even uit, wat doet dat precies? Nou, het kunstencentrum Atrium is eigenlijk een soort kunstencentrum waar wij muziekles jouwen, doensles, beeldende kunst, theater, van alles wat eigenlijk. En dat heel soort jonge mensen moeten vliegen krijgen. Ja, heel soort eigenlijk van oude en Iris Saaiskes bij ons eigenlijk wel op muziekles en dat soort dingen. We hebben een soort volwassenen en ik op les. Dus van alles wat. Ja, dat is heel leuk. Wie een behoorlijke dip met de hele COVID-periode natuurlijk. Had het zich al wat hersteld? Om belangstelling van zelf muziek maken, cursussen nemen. En nou ja, die dynamiek is maar. Ja, zeker. Dus we merken nou echt dat het loopt echt weer om. Dus mensen hebben echt weer zin om wat te doen. En een versfestival is hier het grote voorbeeld voor. Ja, maar lees maar even uit. Het is een jaarlijks festival. Ja, we organiseren dit denk ik al 10 hier. En dit is eigenlijk het moment dat onze cursisten zich kunnen presenteren. Dus we hebben nu 34 acts of zo. En dat 34? Ja, en dat zijn dus bands en koren, dat zijn doensgroepen. Dus van alles wat, van jong tot oud. Iedereen biedt wij een plak op een podium. Hoe zijn dat? 34 acts? Ja, dat is een heel... Ja, dat is een hele operatie, maar we hebben ontzettende kundige techneuten erbij. En eigenlijk kan het net, maar het lukt toch elke keer weer. Dus klinkt als Noorderwind, ja. Het kan nou, op papier is het helemaal mogelijk, ja. Maar we doen het gewoon, ja. Precies. Ze hebben alles maar het budget al je meerdere podia dus. En dat, we hebben ongeveer zo'n podia, of we hebben zo'n podia. En we beginnen om 1 uur zo'n en dan tot 11. En dan proberen we al die acts er doorheen te rammen. Maar dat wordt ontzettend leuk. Dus, Ik weet uit de vakken hier nog wel eens een of 2 bekende artiesten erbij. Je mag nou heel bewust zijn, dat doen we net, hè? Nee, klopt. Dus vorig jaar hadden we bijvoorbeeld Fleming en Stuk TV staan. Maar we hadden nou gekozen om alleen maar plak voor voor de amateurs eigenlijk te jammen. Omdat we merken hoe meer professionals dat boekst, hoe minder dat plak heeft voor de jonge garde en voor degenen die het nog voor het eerst doen eigenlijk. Ja. Dus we zijn, we doen dit hier gewoon alleen maar amateurs. En dat doen we dan in samenwerking met orkesten uit Sneeds, maar uit de Zuidwesthoek. Dus bijvoorbeeld de Bogeman Big Band, die speelt het eigenlijk elke jaar. Die is er ik weer. En Nijkabaal, dat is dan een orkest uit Koudem. Dus loeken we eigenlijk de hele Zuidwesthoek bij elkaar naar Snits eigenlijk. Ja, goed man. Oh, no zin hoor. 9 februari. Ja, superleuk. Het wordt nog even voordat het Safir is. Ja, en lieve eerlijk wezen. Ik bedoel, het is misschien een leuke showcase, maar het is dat moment van een heel soort amateurs waar je hier dan heel druk om uit. Maar wat wel ontzettend te gek is om een keer eindelijk op te trainen voor officieel publiek. Hè? Ja, nou ja. Je kan oefenen wat je wil, hè. Maar... Door wist hoe leuk ik het vind om op te trainen. Dus het is zo belangrijk om ergens naar dat te werken en dat op een podium te doen. En dan gewoon, huppakee. Maar als je een handen voor. Ja, maar ik de zenuw en hoe let mat we en de soundcheck. En hoe werkt het dat? En dat is superleuk en super leerzaam. Ja. Goed. Ik ga de datum al even zijn. 9 februari. 9 februari. Nog even de tijd en het plak. Dat weten we wel, maar we willen het nog even benadrukken. Nou, we beginnen om 20 voor zo'n beginnen we boeten op het plein. En dan vanuit 10 voor zo'n uur, dan gaat het festival los binnen. En dan hebben we dus 34 acts. Wauw. Ja, vet hè? Ja, dat is echt een gek. Ja. Goed, vrij toegankelijk neem ik aan? Ja, het is helemaal gratis. Dus alle grootste fans van alle artiesten kunnen komen, maar iedereen die dat leuk vindt. Ja, en als geen familie daar of waar dan ook, gaan er gewoon heen. Want ik echt word heel blij van zoveel mensen, nou zeker in dit geval ik nog, gewoon warmer te zien met hun grootste passie. En dat is muziek bij het meestal. Precies. Ja, versfestival. Snits, net stinnen, maar erheen. Dat dacht ik. Succes jongen, dank je wel. Dankjewel.